Ja, dames en heren. U staat net als ik natuurlijk te kijken. Waar zijn we nou terechtgekomen? Maar u ziet er wel, we zijn in Volendam. We zijn op Volendam, zeggen ze hier. En het leek mij leuk om... De toeristenseizoen gaat nou toch weer beginnen. Holland wordt weer overstroomd met de Goedemorgen allemaal. Dus leuk, zeker hier in Volendam, om eens even te gaan kijken hoe de Volendammers dat allemaal inpakken. Hoe ze dat inpakken hier zo. Begrijp je wel? Ga er niet mee. Vol met souvenirwinkels hier natuurlijk, hè. Is genoeg te kaufen hier, hè? Is genoeg te kaufen. Ja. Is genoeg te kaufen hier. Ze hebben genoeg souvenirs. Hè? Ja. Ja. Ach, dit is ook heel erg leuk. Dat heb je ook veel hier in Volendam. Dan kan je in kostuum op de foto. Kijk eens wie er allemaal staan. De ene is nog leukerder dan de andere. Bekende Nederlander. Ron Brandstede. Ach, die vind ik toch zo grappig. Ron Brandstede. Maar wel leuk om daar ook natuurlijk tussen te zitten. Dus als ik nu ook een foto van mijzelf laat maar, dat zal ik wel kunnen. Wilt u in een zwart of in een rood jas? Nou, ik vind in een zwart jasje wel het leukste, denk ik. Ja? Ja, ja, doe die mij mee in een zwart jasje. Ja. Of zou ik toch een rood jasje nemen? Het is moeilijk, hè? Moeilijke keuze. Welke kleur had er een Brandstede aan? Je had een rood jasje aan. Ja, kijk eens. Doe u mij daarin? Ja, ik wil daar zeker niet op lijken. Ja, doe u mij in een zwart jasje maar dan. Mag u deze hoed op? Oh, erg graag, ja. Moet, moet dit aan de voorkant? Aan de achterkant. Aan de achterkant. Het is een makkelijke gulp ook, hè? Ja. Het is een hele makkelijke gulp. Daar dachten ze wel aan vroeger. Ja, dat is makkelijk, hè? Maar ja, als je hem losklapt, dan sta je gelijk natuurlijk. Ja. Nou, bent u klaar? Mag u daar binnen klompen? Oh, dat klompen. Ach, kijk nou hier. Klompjes van Jacques Nancona. Die zijn geweest natuurlijk. Die bewaren ze natuurlijk. Alle bekende Nederlanders zijn hier geweest. Kijk of die grote poten van die Brandstede er ook nog tussen. Dat is wel bewaard, hè? Ja, daar moet je mee. Look wel nice, hè? Look nice. Look nice, officer. Look nice. Yes, very nice. Ik heb nog nooit zo'n kostuum aan gehad. Never in zo'n kostuum geweest, natuurlijk. Never not. This is the first time in dit kostuum. First. Is het mij? First. Yeah, it's yours. Yes, yes. Yes, yes. Duitsers. Iedereen. Veel Duitsers hier. And the lady over there, put your face like that. Yep, and... Okay, there we go. One, two. Say whiskey all together. One, two. That's perfect, thank you. Whisky. Am I? Oh, vindt hij niet? Oh, thank you. Eén moment. Het is de bedoeling een beetje leuke foto. Hij is voor thuis ook natuurlijk. Ja. Hè, dat ik hem nog kan vertonen natuurlijk. Hè. Stop je handen in het ruim. Waar ga ik naartoe? Oh, er zit er nog meer. Oh, hier zitten ze. Ik dacht dat ze hierin moesten. Ik dacht hier. Dat overal staat van pas op voor zakkenrollers, moet je kijken. Je maakt veel foto's van gedaan, hè? Ja. Hebben jullie hier onder andere ook gefotografeerd? Oh, hoe was dat nou? Dat zou niet meegevallen zijn met dat lange kring. Nee, ik was een beetje nerveus. Was hem, ja, ik ben bang voor de foto. Ik ken hem, ik ken hem. Kunt u een stapje hoger op? Jazeker, waar gaat u naartoe? Ja. U moet het zeggen, hè? Ik heb de pyjama schuil stoppen. Oh. Waar sta ik nu mee? Sta ik niet erg voor jodoven? Het is een stuk van visnet. Dat is een mooie kogel die hangt onder het net. Het is een mooie herinnering natuurlijk voor thuis, hè? Dat zit je wel erg op de schorsteen natuurlijk. Oh, ik... Visserman bent. Ik word wel steeds meer mandje, zeikje boos natuurlijk, hè? Ja. Het is alleen maar voor een pasfoto. Je moet een beetje uit elkaar, hè? Ja, natuurlijk. Dat is te veel. Dit komt er allemaal niet op in. Het ja, mevrouw zegt, ja. U moet een pas. Zeg even, vodka. 1, 2. Vodka, hè? Ik ben een beetje te lachen, denk aan je vrouw.
Als je nou ziet de foute opmerking die u maakt. Moet ik daar stil over, denk u? Ja, tenu. Zo, ja. Het ging perfect, ja. Ik heb de spullen nu. Oké. Okay. Nou, even een beetje lachen, hè. Ja. 1, 2. Probeer nou eens whisky te zeggen, dat drinkt makkelijk. Een pasfoto, jij hebt het allemaal niet. Zet u. Whisky. Ja, je voeten nog bij. Oh ja. Ja, 1, 2. En whisky weer. Whisky. Whisky. Nou, tot zover dan het verslag uit Volendam. Het is heel leuk, je kan nu van alles meemaken. Zeker de moeite waard om er ook eens te gaan kijken. Volendam, I wish I was there. Nou ja, ik probeer Volendam bollen op, zeggen ze hier. Terug naar de studio in Aalsmeer.